Of ga samen een liedje zingen. Bob, even gitaar spelen, ja? Kom, zingen. 1, 2. Ga dan zingen, Boris. Bob. Bobby, oma, wil je naast mij zitten? Bobby. Oma, wil je naast Hallo. Zet de top nog op, Boris. Zingen. Hier kan Bobby zitten. Oma, nee, ik wil daar zitten. Nee, jij mag op de gewone stoel. Waar is de andere bestek? Met zijn vork? Oh, ziet al. Ga daar zitten. De bestek. Ga hier zitten. Ja, jij hier. Ja. Zo, een slapje voor jullie. Ik ga hem even jullie eten pakken, ja? Oma. Oh. Dit is trippeltrap. Ga maar zitten, Bobby. Sinterklaasje van de koning Koos. Is het goed zo? Sinterklaasje, trippeltrappel, trippeltrap. Nou, open doe wel even de horizon. Poepie, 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 poepie. Poepie, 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 poepie. Die gitaar. Poepie, poepie. Dan ga je bijna door de roller. Dan ga zij. Gaan we de roko's aan de. Niet zo hard. Niet zo hard.